Wij hebben een pauzetip voor jouw fiets- en of wandelroute. Namelijk het fiets- en voetveer Veren, Kamperland. Varen tussen Veren en Kamperland is genieten met een grote G. Maak je klaar voor een stukje varend avontuur dat je toch net dat beetje extra geeft. Op het dek van deze veerdienst, gelegen aan de Mosselplaat, voel je de frisse zeewind en proef je het zout op je lippen. Het uitzicht, eindeloos open water en luchten die schilderijen lijken te zijn. Dit veer verbindt niet alleen twee oeverkanten, het verbindt belevenissen en is een moment van ontspanning op zich. Let op in welke maanden je op dit veer kunt rekenen en stem jouw route erop af. Dit unieke stuk van jouw reis geeft een extra dimensie aan de mooie routes rond het Veerse Meer. Dus, veilig aan boord en laat die onvergetelijke ervaring maar beginnen.